Wat had je gekocht? Een vuurwerkpakket, Bullpack Thunder Kings, Spanish crackers, Spanish crackers. Ja. ja, bazooka, Wat had je het meest, knallen of zie je vuurwerk? knal. Knal? En ja, Dat is het mooiste. ja. En de mem is ik blij met deze oorkeep. Nee, men houdt er helemaal niet van. Maar als er niks is, is het niks. Nee. Ja, wij wennen op het plein, dus als er jongens om 12 uur iedereen gaat naar boeten en ja, dan wordt wat uitstutsen. Als je niks heeft, is het niks. Er moet eigenlijk net een verbod komen, daar ben ik het net mee eens. Maar het begrupt me wel een beetje om het geld. Want ik vond het wel een soort wat er in reken op gaat, maar voor de rest nee, prima. Als ze het maar veilig deuren. Aan veiligheid doen we er alles aan. Romeinse kaarsjes en babyvuurpijltjes, ja, die mogen niet meer verkocht worden. En dat is ook aan de ene kant misschien wel goed. Ja? Wie die zijn onveilig? Nou, onveilig, maar ze kunnen alle kanten op. Hè. En ze zijn heel goedkoop, ze kopen ze met heel veel. En ja, dan kun je heel veel tegelijkertijd afschieten. En dat is niet altijd goed natuurlijk, want dan heb je geen controle meer. Vertel eens iets hoe de trend zit hier. Dit week heb je de meeste meer Thunder Kings in plaats van rotsies en zo. Zie je die hek hier? Ja. De Bullpack Thunder Kings. Die knallen wat harder en dat vinden wij mooi. Ja. De knallen ben wel populair. Ja, zeker. En qua siervuurwerk, is er nog iets nice? We hebben doorlustpotten. Die stekst in één keer rond en dan gaan alle potten achter elkaar. Wat is het? Nou ja, eigenlijk matje, knalherten van mijn zusje en ja, Spanish crackers eigenlijk. Spanish crackers. Ja, het zijn een soort van kleine vlinders. Vind je mooi vuurwerk? Ja. Wat is mooier, siervuurwerk of knalvuurwerk? Die en die. De pijlen en de sterretjes. Ja. Weet je ook al wat voor vuurwerk je gaat kopen? Nee? Waar hou je van? Van leuk vuurwerk, van scheetjesvuurwerk. Scheetjes? Die scheet over de grond.